zit op zijn tropenpost opgescheept met een 17e-eeuwse fluit afkomstig van het hof van de Pruisische koning Frederik II. Het verhaal gaat terug tot in de Tweede Wereldoorlog. 1945, toen werd Berlijn belagerd en de mensen die fluiten... Wat wordt belagerd? Berlijn, hè? Oh, Berlijn, ja. Berlijn, hè? Aan de ene kant, 30 kilometer van Berlijn, lagen de Russen. Die zijn er 3 maanden blijven liggen te wachten op de Amerikanen die komen. En die mensen zorgden dat die fluiten, die eigenlijk een heiligdom waren van de Duitsers, dat die in hand zou kunnen vallen van de Russen of van de Amerikanen die er geen verstand van hadden. Ja, dat was in Potsdam, hè? Het slot Sanssouci, hè? Sanssouci in Potsdam. Ja. Dat worden ze een Duitse legerofficier die daar bezorgd voor wordt. En die heeft die fluiten toen metgenomen en is naar Brazilië gekomen. Ik weet niet precies in welk jaar afgekomen is. Ik denk wel dat er was geen nazi, maar in elk geval al die lui die daar verbonden waren met Berlijn enzovoort, nou, die tot het laatste ogenblik gebleven zijn, nou, die waren min of meer verdacht. Hè. Dus het is met die fluiten naar Brazilië gekomen. Misschien had er nog meer dingen, dat weet ik niet. Hè. Maar in elk geval die fluiten, die heeft er bij zich thuis bewaard. In mijn parochie heeft er een industrie opgebouwd, een chemische industrie. Maar op een zekere dag is er een ontploffing geweest en er was een geweldige tragedie. En de mens is daar zo door beïnvloed dat er geprobeerd zelfmoord te plegen, samen met zijn vrouw. Zij vlak bij de zee, dus in Cabo Frio, in de buurt van Cabo Frio, dat is een badplaats, die is met zijn vrouw de zee ingegaan. Zo niet mogelijk en ze is verdronken en hem hebben ze nog op het laatste ogenblik kunnen redden. Heer met haar wou zelfmoord plegen. De Russen hebben hem gered, maar hij was helemaal overstuur. En is opgevangen door een vriend van mij, Walter Görke, een Duitser ook, uit Berlijn, en die ook in Potsdam woonde. En die mens die legerofficier, is de seks, die heeft die fluiten aan die Walter Görke gegeven, aan de Duitser. De Duitser heeft voor ons gewerkt, ik had een tentoonstelling georganiseerd van internationale communicatie. Die heeft toen schilderijen voor mij gemaakt, heel grote panelen, van wandpanelen. En dus ik ben met in contact gekomen. En op een avond is er bij me gekomen en zei, ik kan niet slapen. Ik kan niet meer slapen. Ik zeg, waarom dit? Vanwege die fluit. Ik zeg, welke fluiten? Ja, die fluiten van de legerofficier die mij achtergelaten heeft. Ik kan niet meer slapen daardoor. Precies te hebben. Dus ik heb die fluiten van de mens gekregen. Ik heb hem moed gelachen omdat ik dacht, dat is te gek om los te lopen. Wat doet je nu met? Houd je ze hier? Nee, toen ik die fluiten in... dat moet zien. Die fluit is eigenlijk zo. Zou de sleutel kunnen zien tot andere dingen. Hè? Begrip ze? De mensen niet enkel, zeker waarschijnlijk niet enkel die fluiten metgenomen, maar wel misschien nog wel veel meer. Ja, natuurlijk. En dan komen ze bij mij terecht en zeggen, meneer Van Wee, heb je die fluiten gekregen? Hè? We hadden geen andere dingen bij. Hè? Begrip ze? Hè? Is dat al gebeurd? Heb men nog niet? Nee. Ik heb me, toen ik die fluit in de hand heb, ik ben in deze eerlijk vroeg gegaan. Ik ben naar de consul gegaan in Rio. Ik zeg, wil je die fluiten komen kijken? Hè? Die zien in mijn hoes, dat zien van Potsdam fluiten. Hè? Dat is cultuurbezit van Duitsland. Daar had er geen zin in en ook geen interesse in. Nu heb ik wel een adres gegeven van cultuurbezit in Berlijn. Pruisische cultuurbezit in Berlijn. En toen ben ik met vakantie naar Nederland gegaan. Ik heb die lui, die heb ik in cultuurbezit. Die heb ik geschreven en dan heb ik de antwoord gegeven dat die fluiten behoorden tot een stiftung, Schlösser und Garten in Potsdam. En ze zouden me laten weten. En die wisten inderdaad dat die fluiten dat die weg waren, die missen ze. Ja, en dat heeft Potsdam bevestigd. Hè. Ik had foto's geschikt en ze zag dat die fluiten die werkelijk op mysterieuze wijze verdwenen zijn. Zoals wie veel andere dingen. Hè. En we zullen heel blij zijn die terug te krijgen. Hè. Ja. En maar komen ze halen, denk je? Ik denk het wel, want ik ben niet van plan om naar Berlijn te vliegen, om die fluiten af te geven. Ik hoef niet na te lopen. Hè.
Tum Pieters, missionaris in Brazilië en voorlopig in het bezit van een 17e eeuwse fluit afkomstig van het Pruisische hof.